Dank, voorzitter. En dat zal de commissie wellicht niet verbazen, of wellicht wel. Maar ook vandaag zal D66 geen enkel voorstel op de agenda controversieel verklaren. Omdat we het in het landsbelang belangrijk vinden dat alles doorgaat. En zeker als het gaat om zorg. Dus we zullen zelf niks controversieel verklaren. Maar we zullen dat ook niet steunen van anderen. Omdat we belangrijk vinden dat zorg en ook dat wat we voor patiënten kunnen doen vandaag doorgaat en ook morgen. Meneer Van der Staaij. Ik vind het prima om nog even vooraf, als dat de bedoeling is, verschillende statements te hebben. Ik zou bijna denken, als meneer Paulusma hoort, dat het kabinet niet gevallen is. Maar het kabinet is wel gevallen, dus het is demissionair. En dan is zeer gebruikelijk dat je heel goed afvraagt of je nog respect hebt voor ook een nieuwe Kamer, een nieuw aantredend kabinet. En dat we kijken, wat zijn de dingen die echt door moeten gaan? En wat zijn dingen waar we ook respect hebben voor het democratisch proces? Dus vanuit die houding zal de SGP in ieder geval op tal van onderwerpen wel steunen als er substantiële minderheden zijn die zeggen, wij willen dit graag controversieel verklaren.